Alumno na den examen class é período aqui um período sumamente importante para o, pero também um período de hope stress. E misa é sei. Pessoas que não conhecem, a mim é Frau Haley, um coach para o bem, e para ajudar a entrevistar vários docentes, fazendo duas perguntas. Pergunta número 1. Que é consejo que não por do nabo para por preparar nesse período aqui mais melhor que possível. E pergunta número 2. Que a falta que o aluno não se cometer den examen para abo aluno não cometer. Eigenlijk kun je de tips in 3 afdelingen aangeven. Je hebt een tip vooraf, dus voordat het examen begint. En daar is het belangrijk dat je zorgt voor een goed woordenboek. Want het valt mij op dat een heleboel leerlingen geen woordenboek hebben. Ze hebben meestal een jeugdwoordenboek, een basisschoolwoordenboek. En dat is helemaal niet goed om het examen mee te maken. Dus je moet beginnen met een goed woordenboek aan te schaffen. Verder moet je de theorie van Nederlands doornemen. Wat denken de meeste leerlingen? Ach, het is tekst, dus ik hoef niet te leren. Maar juist bij tekst moet je de theorie doornemen. De meeste vragen gaan in op theorie van leesvaardigheid. En als je de theorie niet doorneemt, dan weet je niet wat je aan het doen bent. Dan weet je ook niet waar je moet zoeken en hoe je een vraag moet aanpakken. En het derde wat je moet doen voordat je begint met het examen is lezen. Heel veel teksten lezen, verschillende teksten lezen. En met teksten lezen bedoel ik niet alleen de examenteksten, maar ook krantenartikelen, tijdschriftartikelen. En niet bijvoorbeeld een Donald Duck, dat is om aan te geven het niveau. Maar je moet kijken naar bijvoorbeeld kranten als een NRC Handelsblad, een Volkskrant, HP De Tijd. En dat zijn de tijdschriften waaruit meestal de teksten komen. Het niveau van die teksten is vrij hoog. Dus als je alleen maar simpele teksten leest, dan kom je nooit op het niveau wat je moet hebben. Dus dat zijn dan de stappen, 3 stappen. En de 4e stap is natuurlijk ook nog oude examens oefenen. Hoe meer je oefent, hoe beter. Eigenlijk is het dus kilometers maken. Dat is wat ze zeggen. Als je bijvoorbeeld wiskunde moet maken, moet je ook sommen oefenen. En bij Nederlands is dat precies hetzelfde. Je moet teksten oefenen. Dat zijn dan de 4 dingen die je vooraf moet doen. Tijdens het examen zelf zijn er ook stappen die je moet nemen. En die eerste stap is, wanneer je die tekst voor je krijgt, is oriënterend lezen. Je moet allereerst kijken hoeveel teksten het er zijn, hoeveel vragen het er zijn. En als je dat hebt bepaald, dan ga je gewoon kijken naar de lijn van de tekst. Dus wat is de titel? Hoe ziet die tekst eruit? Zijn er plaatjes, alinea-indeling? Dus dat zijn dan de uiterlijke kenmerken. En als je dat hebt bepaald, dan ga je de tekst lezen. Dan lees je de tekst en dan begin je te markeren in de tekst de belangrijke dingen die jou opvallen. Als je dat hebt gedaan, dan kun je die vragen lezen en dan weer teruggaan naar de tekst en kijken of de dingen die je aangegeven hebt, gemarkeerd hebt, of dat de antwoorden zijn op de vragen die er zijn. En er zijn altijd vragen die terugkomen, zoals onderwerp van een tekst, hoofdgedachte van een tekst, alineaverbanden, signaalwoorden, vragen naar argumentatie. Wat voor soort argumenten gebruikt de schrijver? Verder, de tekst kan ingedeeld worden in een aantal delen. Hoe verdeel je deze tekst? Die vragen komen altijd terug. En als je dat hebt, je hebt geoefend, je hebt de theorie doorgenomen, dan zijn die vragen super makkelijk, omdat je ze al eerder hebt gezien. En dat is dan het onderdeel van tekst. Vragen maken. Want je hebt ook nog een onderdeel samenvatting bij datzelfde examen. En dan krijg je ook weer een tekst en dan moet je de tekst in een aantal woorden samenvatten. Precies dezelfde stappen. Je neemt de vragen door, want de samenvatting bestaat meestal uit hooguit 6, 7 vragen. Je neemt die vragen door, je oriënteert je op de tekst. Hoe lang is die titel, alinea-indeling, plaatjes, want al die dingen helpen bij het begrijpen van de tekst.
En dan ga je de tekst lezen en dan markeer je weer de belangrijke zinnen. En die belangrijke zinnen, wij noemen ze kernzinnen, die zijn ook van belang bij het beantwoorden van de vragen bij de samenvatting. Wat mij opvalt is dat leerlingen nooit een kladversie maken. Leerlingen beginnen meteen te schrijven. En gaandeweg ontdekken ze fout. En dan moeten ze weer opnieuw beginnen. Maar als je een kladversie maakt, dan heb je het opgeschreven en je moet ook tellen. Want ze zeggen altijd, maak een samenvatting in 200 woorden bijvoorbeeld. Dan moet je dus weten van hoeveel woorden heb ik gebruikt. Normaaliter mag je daar 10% overheen zitten. Dus 200 plus 20 woorden extra, 220 woorden. Als je over die 220 woorden gaat, dan verlies je 2 punten per 5 woorden. Dus op het moment dat je bijvoorbeeld 221 woorden hebt opgeschreven, dan ben je al 2 punten kwijt. En het is geen kwestie van, juffrouw doet als juffrouw het niet heeft gezien. Maar de gecommitteerde kijkt ook, dus je moet correct aangeven wat je hebt gedaan. Dus tellen is super belangrijk bij de samenvatting, want te veel woorden levert verliespunten op. Te weinig woorden levert geen verliespunten op, maar je hebt het aantal punten niet. Dus je hebt de kernwoorden, de kernzinnen dan niet opgenomen. Terugkomend op de samenvatting maak je kladversie en in de kladversie ga je tellen. Je hebt het geschreven, je telt en je denkt, oh, dit is te veel. En dan ga je dus dingen weghalen uit die kladversie. Eén belangrijke tip bij de samenvatting is, voorbeelden zijn niet van belang. Wat mij opvalt is dat leerlingen altijd voorbeelden overnemen. En die voorbeelden kosten woorden, kosten zinnen die je ergens anders voor had kunnen gebruiken. Dus dat is het belangrijkste wat je moet doen bij de samenvatting. Je hebt 3,5 uur de tijd voor het examen. Dat betekent dat je tijd zat hebt om het examen te maken. Je hoeft het examen niet af te raffelen, want het valt mij op dat leerlingen soms in 1 uur, 1,5 uur 2 teksten af hebben. Never. Anders hadden ze je geen 3,5 uur de tijd gegeven. Die 3,5 uur is bedoeld om rustig te werken aan die tekst. Je moet dus leren oefenen met 3,5 uur aan je tafel zitten en 3,5 uur werken aan een tekst. Toevallig heb ik vandaag een leerling gesproken en die zei, juffrouw, 3,5 uur is veel voor een tekst. Omdat ze niet gewend zijn om die tijd te gebruiken voor tekst. Wiskunde wel. Want wiskunde zitten ze allemaal netjes te oefenen 3 uur de tijd. Maar Nederlands doen ze meestal niet. Dus de belangrijkste tip was dus oefenen vooraf. Maar oefenen met 3,5 uur de tijd. Zet de tijd, oefen. Ik zeg altijd aan mijn leerlingen, je hebt 3,5 uur de tijd. 1,5 uur voor de tekst met vragen. 1,5 uur voor de tekst samenvatting. En dan heb je een half uur over om rustig door te nemen, kijken wat je hebt gemist. Oh, die vraag heb ik toch niet zo goed begrepen, dus en dat moet ik dan beter beantwoorden. En dan heb je dus je tijd volledig gebruikt. Het is geen wedstrijd wie het eerste klaar is. Het is een wedstrijd welk cijfer haal je. Het beste cijfer wat je kunt halen. De fout die mas grandi konanta hasi hopi biata manera mabisa tramuchulie biniku woordenboek robes. Por ejemplo, na nota biniku een woordenboek kutin termen aan kunanti mester. Anto na no neem door een theorie. De zete fout die mas grandi konanta hasi. E outro fout mas ta laga pergunta abrir. Pergunta abrir sempre tá 0 punten. Pergunta que vou llena algo, vamos nunca se vou saca punt a fora. Nada sempre tá 0. Algo por eu dar com punt extra. Dus ze zeggen dat we dan tassi mas tanto. Den tekst die Hollandaise 10 meer keuzevragen? Maar je tanto mis. Hoop je meer keuzevragen. Anto hoop je bia
team 4 afleiders, meneer de Bisa 4 afleiders. En er zijn altijd 2 die hartstikke fout zijn en 2 die op elkaar lijken. En daar komt de theorie. Als je de theorie beheerst, dan weet je, oh, deze afleider is fout omdat dat en dat erbij staat. En dat helpt meestal. En de theorie is dus niet alleen klakkeloos leren, maar ook begrijpen wat je hebt geleerd. Want je kunt bijvoorbeeld leren van, oké, de hoofdgedachte vind ik in de eerste alinea en in de laatste alinea. Maar als je niet weet wat het is, dan heb je wel geleerd eerste en laatste alinea, maar je weet niet wat het is. En dat is het vervelende van de theorie leren, maar niet weten wat je aan het doen bent. En wat mij ook opvalt is dat ze de vragen heel vaak niet begrijpen. Als je de vraag niet begrijpt, dan weet je ook niet welke richting je uit moet. En dat heeft vaak te maken met woordkennis, met te weinig ervaring hebben met type teksten. En dat maakt het soms moeilijker dan het is. En meestal als ik samen met hen zit te werken, is die vraag zo makkelijk, juf? Ja, want jij bent naar Bandenbouw gegaan terwijl we hier moesten zijn. Gewoon dicht bij huis. Want ze gaan heel ver denken, terwijl de vraag super simpel is.